Zeebrugge is na Antwerpen de grootste containerhaven van België. Vanuit heel de wereld komen hier schepen aan. Elk jaar komt er in Zeebrugge zo'n 50 miljoen ton aan producten binnen. De meeste van die producten worden vervoerd in containers. Zeebrugge speelt een hele belangrijke rol voor de werkgelegenheid in West-Vlaanderen. Er zijn zo'n 300 bedrijven die samen zorgen voor meer dan 28.000 jobs. Zeebrugge is de grootste ro-ro-haven van Europa. Ro-ro is de afkorting voor roll-on en roll-off. Dat wil zeggen dat voertuigen gemakkelijk op eigen kracht op en af de schepen kunnen rijden. Er zijn dus geen kranen nodig om auto's en vrachtwagens op en af het schip te krijgen. Dat bespaart natuurlijk heel wat tijd. Zeebrugge is ook de grootste autotransporthaven van heel de wereld. Doordat de haven zoveel aandacht heeft besteed aan het ro-ro-systeem en zo voor transportbedrijven heel wat tijd kan winnen, willen heel veel autofabrikanten hun leveringen regelen via de haven van Zeebrugge. Elk jaar worden er ongeveer 1,6 miljoen auto's vanuit Zeebrugge getransporteerd.